Uh, goedemiddag gemeenschap van Gamagara. Dat is weer Quentin Olifant en Lebogang Orakeng. Dit is onze tweede video in Olifant Zoek wat ons maakt. En mensen hebben ons aangemoedigd dat onze video's moet beetje professional lijken. Zo ons heeft onze derde persoon gekregen wat onze video's zal nemen. En we gaan onze sound recht capture zoals jullie zien in die video. Zo ons is weer bij een ander oude gebreekte gebouw, weer in week 3. Zo ons wil weer onze jonge mensen een idee geven met wat met die gebouw kan gebeuren. Zo deze oude gebouw, zoals jullie kan zien, is een oude gewendelijst building. En ons voelt maar net, die gebouw kan, er kan enige iets wezen. Ons gaan rondom die jeugd. Verstaan je? Zo om je jeugd te empoweren, maak ons die video's. Laat ons onze jonge mensen kan wijzen wat wordt van ons af weggehouden, zo die gebouwen kan recht is. Zo, hierdie gebouw voel ons kan voor jonge mensen wat die sportsactief is. Die kan zoals de relaxation zone is, waar jonge mensen kan komen relax. Wat die kan, zoals ik zei, niet sportsactief is. Hulle kan misschien computerklassen het of musical instrument lessons krijgen. Zo, als die kan misschien een youth center kan wezen wat die type activiteiten kan beschikbaar maken voor de jeugd. Zo, ons maakt die video's omdat ons die goed zoeken zo. Ons demanden van, als onze recht om die type gebouwen te hebben zo. Zo, ons maakt die video's, zoals ons gezegd in die vorige video, ons expose. Zo, alsjeblieft jonge mensen van Olifant Zoek, week 3, week 4, laat ons opstaan. Mensen van Die Bang, mensen van Mapoteng, mensen van Katoe. Die is onze recht om op te staan voor die gebouwen wat zo gebreekt is. Zo laat onze government vandaag opstaan en onze gebouwen recht maken, zodat onze jeugd kan uit die dwellings en uit die drangs uitkomen. En ja, kom eens lopen een beetje door die gebouw. Ons moedig die jeugd aan van andere gemeenschappen. Als jullie zulke gebreekte gebouwen hebt, doen diezelfde wat ons doen. Expose die mensen. Laat, als jullie dat niet doen, ons gaan bij jullie locaties gaan. Stuur ons boodschappen, enige iets. Ons gaan zeker maken om tot aan te gaan. Ja, zoals ik zei, die gebouw kan een youth center is. En wat. Ik wil niet dat ons moet door die gebouw kijken. Ik zal zoals ons gaan verduidelijken wat kan die is. En als ons misschien niet recht is, los comments mensen. Zeg iets. Zo, zoals ik zei, een youth center wat kan klassen voor kinderen wat is sportsactief is, zoals computerklassen of music instruments. Ons heeft mensen wat qualified is, die Chabamangse is, dat wat kan onze kinderen opleiden met enige muziekinstrument en Olifant Zoek. Zo mensen laten ons gebruik maken met onze mensen. Als onze mensen rijden. Zo, kom eens gaan. Jullie kan gebruikt worden voor die computerklassen. Voor die computerklassen. Ja. Die gebouw kan gebruikt worden voor die computerklassen. En mind you mensen, die is op die N40. Dat is een nationale pad. Wat die gebouw is. Dat is de eerste ding wat die mensen zien als ze in Olifant Zoek komen. Hulle Dat zien. ons vandalize, ons worry niet. Yes. En die mijne en onze leiders, hulle gee niet om hoe ons leven hier nie. So, ons gee om oor onze future. En ons demand change. Ja, zoals ons gaan. Cameraman, kan je net een beetje vinniger bewegen? Hierdie gebouw voel ons kan die gebouw wees wat voor die muziekinstrument is mensen. Toen ik in Lebogang in die gebouw kom, toen zien we zomaar klaar die idee. Wees hier af. Die gebouw lijkt klaar basically zoals een studio. Die gebouw kan sound gerecord worden met die microfoon. Hierdie gebouw kan live sound gerecord worden. Maar imagine deze gebouw, waar imagine deze studio waar hier zit drummen, hier zit gitaar, hier zit mic stands. Hier zijn onze mensen wat, hier zit ons wat nog record, wat misschien gewoon een glaasje water drinken als ons moe gerecord is. Jong mensen van Olifant Zoek. Ons wil weer frustrated klinken in onze video's, maar whenever ons die ding op onze mind komt, als ons frustrated. So kom eens bij elkaar. Zoals ik gezegd in de vorige video, ons het memberships. Ik heb EFF memberships. Ik ga elke dag met het lopen. So whenever young mensen voelen, I will join. En die young mensen zien me.
Maak nie saak in watter week is jy in Olifantshoek. Ek sal dit net week 4 toestuur van ek is currently in week 3 en Lebogang is in week 4. So jong mense van Olifantshoek, dink aan die idees. Kom ons kom vorentoe. Die plekke kort net gerenoveerd word. Die myne is rondom ons. Die mense maak om die plek te renoveer, die mense maak die geld nie eers in 'n uursiting nie. Ons moet net opkom en dat die mense ons ernstig vat. En wat snaaks is, die mense wag dat Olifantshoek se leiers vorentoe moet kom met die idees, maar as hulle vorentoe gaan, ons weet nie wat gaan praat hulle dan nie, want onze plek lyk nog so, as ons nou myne toe gaan en gaan vra, hoekom lyk Olifantshoek se development so, is mos julle se obligation om seker te maak dat dit develop is. Dan gaan hulle vir ons vra, julle se leiers kom elke keer hierso, dan praat hulle ander goeters, hulle vertel ons nie van die goeters nie. So, onze leiers is ons probleem. Ons soek nie weer 'n groot mens om vir ons te lei nie. Asseblief jong Ons soek nie weer 'n groot mens nie. Ons soek 'n jong mens wat se hart klop soos ons in, wat die belange van die jong mens op hulle se harte dra. Ja. Soos ons gesê het, ons wil nie frustrated wees nie, maar ons beklei vir die goede. So jong mense, los comments in die video's. Sê wat kan met die gebou gebeur. Sodat ons kan weet hoe voel ons, sodat hulle kan sien hoe voel ons. Ons hulle se opinies hoor. Wat hulle dink. Ja. Die mense verkoop ons jong mense. Kom ons kom net by mekaar vir die goed. So baie dankie jong mense van Olifantshoek. Ek hoop die video kry julle, ek hoop julle los comments. Ons wil nie weer lang video's maak, die ene is al reeds lang. So baie dankie. Enigene wat wil comment. Yes. Baie dankie. Ons gaan meeting hou. Ja. Op die jong mense by mekaar bring. Most definitely. Definitely. Most definitely. Baie dankie. Forward EFF, forward. Forward we go with the